Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. De Ayuru saya luka video. Atru media, ATM TV, di Tapastrati en dat de watak nangawan barara. Over de ontwikkeling, nanga de verwikkelingen in a kondre. Sabi to de Tapastrati. Dat we tak abara, we tak pudeng sani sa efsa in sranan. Unsuiti sranan kondre. Ai, brother Lloyd, Fafi. Ai, gono? Oké, dat de bakana you. We taki grand tangi dat die want takanga uno. We begin nanga hot item no voor de ingi brada. Die kies IT jaar is straf. Hoe fijn natori dat die? No, dat voor de ingi. Ik vind niet, je mag je helemaal vrij spelen. Ik vind niet, IT jaar furu. Kimi IT jaar furu. Maar we zaten bij Sangari Gerendisi en Pedemande. Dus dat ik IT jaar op met de gauw, meer dan gauw geboren. Dan met de gauw, maar Kimi IT jaar furu. IT jaar furu. Maar voor vrij spelen. Ja, want trouwens, we hier de met takia is niet bewezen. Tak na de man doasani. Maar en dan sma taki de godoro na actie. A strijd. Ja, de brigade ingi. Met de brigade ingi, met de ingi godoro. Maar ingi ne lasfeti. De misap ingi ne lasfeti. Dus hij jaar furu. Ik vind niet dat elkaar die maar voor vrijspraak. Want de maakt hier toe mangba. Die maar voor vrijspraak. Ja. Zo is mijn mening. Ja. Die maar vrijspraak. Oké. En iedereen last vindt met de ingi godoro. Oké. Usitaki regering die si be a plan fucha den pakket ding of ding. De levensmiddelen sa kisik mopo na India go in na binnenland. En u kon kisifere taki bo des ma in na binnenland en de so happy na de levensmiddelen dat die. Oh, mijn mening dat is van happy van wat des man nooit tegen chan de pina. Na chan kan sani o cha pakketje des man. De chan sabi des mijn pina. Maar sabi bumbu des mijn ama popina des man. Ja, maar cha pakketje des man. Maar des man wana pakket sa ek mopo na India den tak. Mi se no bo wan het ware. Want mi sabi sai mo pa India. Dimi ano bom. Dat ben na pour connaître land voor mij na mijn mening. Je mij met dressing, maar de dressing moet vind de kwaliteit. Je mij met soppie, maar die niet soppie is met de mij in India. Dus voor mij is het pour connaître land. Oké, eenmaal de bezig naar binnenland. Brunswijk, taki al hari a grondrechten vraagstuk. En aan dat die fossie 25 mei, als hij dat moest zitten. Is een lachetje voor mij hoor. Grondrechten no city. Via P1. Dus eigenlijk Ronnie was grondrechten. We hebben ze mij naar binnenland, de Indië naar de boeskonders. Maar via P, abal lid. De man want grondconversie. Onder grondconversie, dat ik kan met money. Maar grondrechten, je met money. Grondrechten, je gro weg. Maar grondconversie, die niet menen, dat je wat je money komt binnen. En dat via P1. Dus dat is onder de grond. Oké, eenmaal de bezig naar Brunsie, dan weer het aquí. Baka di Brunswijk met grond tapu sabi taki aben sabi pe DDB de akis oproep voor scouten voor de verhoring. Nou, mijn mening is goed om verhoren, maar wat allemaal mag dat is een geheim. Wat als hij baka voor kiezen, hoe beheren, Brunswijk naar Chan, bij dat boos of zo. Urenlang de man bij taki, maar zij de taxo onder sabi. Ja. Dus niet bij taki want dus maar Brunswijk wanneer op Chan toch iemand sapte boos taki. Aten bij taki.
de tuman be sabi pe bauta de. As uno sabi, NDP maar sabi, Igris sabi de be sabi pe masade. Dus if a man kon taga sanati, diferent, ama me kon slip op de tong. Asana is geheim. Maar mi denk ama taga san bauta de ba. De man jugu moro. Maar je de man jugu. De man sabi, de man te ama asama pe pa man be des ibe sabi masai in taki. Ja, maar nog veel takelijk VP. Aan mijn potentie heeft een probleem. Ja, dan doe de uitspraak bij dat. Ama het denki, sami denki toe. Bouta direct ba, ama takino. Abe sape bouta bede. Dus bouta direct ba, dus de man bangatori. Dat ama denki, hè? Dan kan man takasa mi denki. Maar tori bouta ini, maar bangatori, atari wang langa. O bouta bede, acte leider. Ja, maar amotaki maar evatori was koutu. Atori kan ge ook toe naar openbaar ministerie. Hey, vaka. Ja toch? Evatori was koutu. De man kan vervolgen gaan man. De man doen. Wat Brazil die naar regeren. De man doen. En kan voor die gaan man doen. En kan nou met Brazil de slot op. Wat? Brazil heeft Chan, tot president. Dus onoluk. Dus je nog je adoro safara. Onoluk safara. De man voor man full afvallen kies baga. Maar de rest baga vervolgen. Dat die kiri dokpot. Oké. Ushi no oorlog tussen Jogi en NPS voorzitter. Die volg Asani. De volg. Vijf en atori. Als dan kijk de man op dat volg. En moet tak masa ni sami denken hè. De man ook kan gaan die NPS ook aan NDP. NPS ook aan NDP. Mi denki. NPS wat if je hebt NPS na jarenlang de man mati. Dus hij had Jogi van NPS uit de regering. Maar NPS ook toe debat toe. Want de man stemt ja IMF, de man stemt die BTW. Die asal kau fire dia mahar muko. De man de betul na ada gerensi. De man kopina unu. De sabtu de man kopina unu. Dus in pour NPS. Asal nou lachetje man. Is een lachetje. Asal nou gewoon de meeste staan naar volk ai. Dat via NPS. Wat Jogi. Dat vind ik goed Jogi. Jogi is alles van NPS. Alle den koran sa Jogi na NPS. No da maki double no ama de kere na maki no na double no mas sama beki before na NPS finishan jama la sani. Oké, dat we kunnen de hot item. Alas maar dat strati, alle politieke partij dat strati en ushi VAP binnen na bekoisi en dan de sma bekoisi. No ontvang de VAP zo hartelijk 5 in. Wat is lavatori zo? VAP dekati kopina desma. Desma komoro pina. Maar desma de pina zo bouwt dat ding. Desma de pina zo. Maar you come down, you take your sete moro boom en desma shit de komoro pina. Dat you dekati kon dan desma baga. Dus alle de stem sa VAP winning na abra broki. Dat denk je ook op baga voor winnen stem baga. Maar je zei sange toch. De stem alle de stem ook wel. Dus dat pero maar de stem ook wel. De dat VAP moro. Maar en mi feni des man na yagi VAP. Want mi de man kan mi no yagi de me. Ka de man kom me takanga de man. Mo tegi de man. Zei de ik bouw dat ding voor de regering. Ik zie bij de tactiek zijn. No ik zie na 10 kolono. Zei de met a olie. Anya oli de basis coisa be bom copo en mona no adiri no en important thing il be pai fire internet na whatsapp na course no alas le ga course no alas ga course na BTW de course e kiro no a BTW e kiro no dus de man kon letterlijk de man ga die volksstraf weg nu moment dat ik ga straffen aan mijn straf werk aan mijn straf no en ook de man kom uit de rivier de man kiro no de man straf moro maar de meisjes ook de mij garde man de mij jag de man gweno. Ja, saya mau doen ook de man het VVI. De man straf moro de man kiro no. Diferente de man na via de man you me begrijp des man wrak. Des man komoro pina.
Dus mo yagi de man gue. Want ada kena si, ala fase de ma kopina de ma. Awira kena kopina follow. Alas na pina. Pemi den blaka ma white pina. Ana blaka ma white pina ma mo juwa sani me tak mo juwa sani. Me gaon tu presi, esa mi na chindri gitu. Semi si furu Hindustani. Me trouve bom, me trouve bom. Ayon chanko pina de blaka ma era. Dan ini sem pakasi ni era mo kuli da me tak no ana blaka ma wang. Kuli tu. Ala tena me dik mi se, oh mi de blaka ma white pina yon. Samshi ama kopina alas ma, saya ama kopina alas ma mi denki na mi mene. Tiari PAP de oppositie. Ahademang. De tiari a follow put PAP na oppositie. Ahademang. De man de tiari na oppositie. En dit de man kost don atibrong. De mij tek man so de. De dan atibrong de man kan liefde. De man kan atibrong kost don. En PS dibet ook. En PS de regering ook. Alle de forman die dibet wat PAP betekent man o kan was op plan. De man bij de is en dan plan strafun. En de man bij de regering ba. Dus mina feni dat die PAP moet waka de biti moro. Dus de man waka moro de man kan stop. Was man de man waka de man kiest kosi. Maar oké, maar lukuno. Even tang na een boon strategie, want lukuno a resort dat die beekhuizen. NDP win dat pe. Nou een bolwerk voor NDP. NDP tek alle de RR-zetel naar resort beekhuizen. En dan nou en die VAP begin in campagne. En dan go begin in een resort pe awini. I go begin in Paramaribo. I go begin een resort pe Alassi. Die moet tak aan een boon strategie van partij. Want die kan go begin pe iwini top is ataki teranga. Maar ino go dape me go ina a resort fu ina Olofa Leu. Of ina Olofa Atigri. Nee, maar de man denk je. Na ano wa verkeerde strategie. No, die man verkeerd. Die man verkeerd. Maar de man denk je. Alla plus pe NDP teranga. Do go dape fu bro NDP. Wat ik had het wanneer dat binnen een NDP-blok. Ja. NDP-blok. En ook dan een NDP-blok toe. Maar de man kan wel straks dat alle NDP trangen, de beheer god op voor Hadesma. Hadesma voor Mauro Aforex. Met deze dan moet je de man op tomorrow. Dat is tomorrow. Wacht hoe verder mee. Oké. Hij go smooth. Hij go smooth. Ja, daarbij een journalist of een mediaman betak naar een minister. En een minister taki de bouwflats van 100 kamers dat naar minister voor OW. Hoe de formu voor zijn verkiezing en daarmee tak den to dat die fascia uitspraak van minister. Amai tak voor mina volk. Kisa volk baka. Want je kisa volk 2020, je kisa volk gara. Dan omdat NDP nog contra, dan ben je kisa volk baka. De man hoorde fake campagne. Super goed. De man win in 20 zetel. Alla plaka man baka je bouwta. Maar stem je via de man kire via een kans. Maar sa de man doa uno ne ghetto. Uno manyamoro. Kunoro de metakanga yuya mina pai fai wata te mam miskirba. Pai wata mina pai te mam miskirba. Ma bouta te ate ma chimoni am bisaka. Ate wa chimoni ba dam saka mina beskirso. Ono ne miskir, na skir man. Me begi. Aksi ma moni, famine be do fosi bouta ting. Oké. Ushi taki belidoro bakata pamata. En voor Ushi beli taki osluiten aan een partij. Soort partij den tak beli osluiten. Apa idee? No, na mi idee beli luka voor skill. Bouta ting na kendo. Dan kan maar gewoon NDP. Dan kan maar gewoon NDP. De beste optie voor mij en voor Belly ook gaat de beste optie zijn. Ja, want toen je van mijn prijzen akkoorden zei je niet konangeng. Ze hebben akkoorden toch? Ze de topper voor NDP of abi voor de voor no furu no
Anga den so sana. Oh, ja. En mi ere fa beli e prijs asan. Dus bijna me kisa gevoel taki na drape Amongo, no? Amos. Amongo, eh? Non, musi amongo. Mama bede. Ama ta ina abo pete. ja, maar tak voor 25 Ja. olusu. Dus voor de verkiezing, Ja. ama be koskoso, maar ama be tak negatief tegen regering NDP. De abo ma be lobe asanso. Ja. De be loben alla station opo yama, alla station e karamang fu fire bauta. De lobe mano da machine dat ene go. Da ama tak tegen regering nu, regering disipe abo de mano loben. Abo man lobeng, PAP man loba tani. Da daram, mereka mak kisah orang partai. Beste opsi na ini, mereka mak buat NDP, mereka mak bestuur NDP. Wala may siya verschil NDP na regering. NDP na di alas may nyawa kuku. Maar de man is na di wanya kuku. Kalau de masa ges chan, de masa ges berus. De wanya pis kuku. Oké. Monthly a minister a president fu Barbados Doros Rana. Misschien asana volk ontvangasma. Maar dan smataki a president Gosleim, president G a president fu Barbados wa ere medalja. Eigenlijk Jimmy aku mostly eigenlijk Chan is lem eigenlijk Chan was soras maar dat atanga mo bauta ma ali mostly sap apna bauta asmana bauta pero di ay kami kasma tasmay punya na bauta ma no Chan na president no asmay el Chan and of Chan was lem asma tapi na sabi ma Jimmy aneso amaslen Jimmy among soras maar mi auto trangan tu ne fa bauta be trangan. Dat nasan dan menen fu motli. Oké. Dan we gaan Nikeri, we gaan naar Western. De boeren in Western en Nikeri. Die mij klagen dat die bauta ben de no babi bij wat er pompu wat er voor analyse. No nanga chan dabi fu bij wat er pompu. Ja. Vai tak fator dat. Sa grota bude so libis made. Ibum wat ama ko hari en atrama be moros le. Asa taki atama be moro bum. Sana mai tak sade bude tak dabe. Ale ti wata de bude shi na ti. Bauta be moro supol mora rekeden. Masa me fe yama. Chana Hindustani and the Burma Hindustani. Chana Lukudan. Yes, amana lukudan igisma amana ishi ay kala amana friends family amana igisma me lukudan. Da meka boy fe fayen. Ma fostra comfort dat ons zoon e faya e president. Fostra comfort is dan. Fostra comfort. Maar if you look at it, VAP na a reisbouw in Nikeri. Usitaki a minister prati ruim of mi aben boe 90 miljoen die den boeru. En usi dapetak uyere drapetaki mang sang no prana leisi kismoni. Man sang no prana leisi kis kunstmes. De mij zeding kunstmest bakken. En voor arkiboom parlementariër voor NDP in de assemblee. Ebi Jones taki in Nikeri de mekara man, vervoerman. Dat acties heeft zijn naar de regering, naar de boeren in Nikeri. Want dat we hier om mijn money investeren voor meki en de waterpomp de pomp gemalen. Maar toch weer het water no de boeren moest pompen water naar een pomp.
aan wat rapompo. Nou, met de boeren zijn verschil. Nu had je veel verschil toch? Voor de regering en een nieuwe regering, wat een nieuwe regering. Want alles aan is voor de regering. Voor de regering lenen. Maar de man heeft paar lenen. De man tegen volk eigenlijk. De man tegen herschikking. De man collega volk is een herschikking. Want dan moest je naar de mai. Nee, wat is een herschikking? Ja. Maar de mij kan was niet, de mij klopt, de mij laf, een actie herschikking. Nee, als er nog geweldig zijn niet. Maar leg deze maar uit, zijn herschikking. Jimmy, herschikking naar die actie herschikking naar China, India, voor wopaya payman, maar wat je zo bro. Dus eigenlijk je rokkole kwam, dus na le kwam bulldozer je kon. Doti de ja je pusa doti go pot da petapwa ipi. Ja, dan later voor later vier me op. Dus met potting naar buurman, dan met je buurman, mo pota doti ifo jasa, maar mo puring. Tem awan chimoni. Wat de mij brengen dat olie en gas. Dat olie en gas waka. Maka payman. Want de man heeft payman. Je hebt mij tek mono payman, mono voor de regering. Maar de man heeft lekker volk uit. Ja. Toen bouwt dat betekent, toen hoefdraad, abet tegen otek money olie. Ja toch. Hoe dat betekent? Ja, ben je op de hoogte. Ja, hoe ben je op de hoogte? Maar nu de mij leni maar de man heeft taki. Dan is het ook. En laatste wat hebben we overgenomen. Ze zijn overgenomen. Wat gaat ze overlaten? Voor de volgende regering. Dan moeten ze nu zeggen wat hebben we overgenomen. Wat gaan we overlaten voor de volgende regering? Maar zijn maar wel Libië voor de regering. En dan mooi. Maar ja, tot daartoe. Oké, even jouw laatste zijn taki, zij botaki. Nou, het is voor me of 3 maanden. Voor me dit. Dat maakt een termijn. Dat is 3 maanden. Ik ga volgen Shirati. Suma epinang en suma epinang. En de normaal nog wat thema zijn die. VIP, meka economie. Dat is economie. Economie. Dat minima pay voor wat het. Nou, no, minima pay voor wat het. Zo laat die. Ik bouw dat me pay zo vroeg. Maar alles op moet dienen. Minima pay voor wat het miskeren. Je kon tegen me. Is het economie? Ja, maar takamu amundisi. De lantimango kies 5% en plus a koopkracht versterken, de incorporeren in een loon. Dat is een lachetje voor mij. Als je van koopkracht, kies een volk baga. Je volk 1800, je trekt 18.000 visa. Je mij ja volk 1800, dat die CV, dan met 18.000. En dat kan toch. Dat ben je met kiezen volk baga. Maar kiezen baga, dan heb je 1800. En alles met kiezen 1800. Wat minuut van je minuut kiezen 1800. Maar in een kies koopkrachtversterking voor land hier? Ja, met kiezen. Ja, toch? Je moet dat incorporeren, maar lukken in januari. Want de mas une bribe de mas moro, de mij lee. Afole de bribe de mas moro. Dan met tere mij go de mij jagden we. Oma santi de mij jagden man we. Maar ja. Maar oké. We lukken 25. Ja. Nog 3 maanden nog. Ja. Nou, we afole e bepaal. Ja. Do poder man baga, do poder contra de regering. Ja. En dan denk ik naar fraude. Dan kan ik fraude. Wat meer was aan niet. Maar met kom baga terug naar jou. Ja. Dan moet frauderen. Maar dan dat is het niet. Dan streng bewaking. Uno Magafi, CBP, dan ben je streng bewaking. Dat is het niet. Maar ja, ik kom terug naar de Sandy. Oké, met taki grand tangi. Dan te wantra lees baka. Grand tangi.